Hey wat mensen, welkom terug bij een nieuwe aflevering. We gaan vandaag beginnen met, zoals je ziet, hebben we ondertussen een nieuwe lading geweest te halen. We gaan vandaag rijden van, even kijken, dus, oh. Bestemming Dresden, Dresden, ook in Duitsland. Dus mensen, we gaan nu op ons gemakje doorrijden. Ik wil jullie sowieso al bedanken. De video's worden goed bekeken, maar ik moet het regelmatig beginnen delen. Dus ik ben jullie zo dankbaar. Kijk, ik naar links, zet ons pinker aan en we zijn weg. Zo, ik heb ondertussen ook een nieuwe motor in mijn vrachtwagen gestoken. Ik heb een beetje aangepast. Ik ga jullie, als we op de locatie zijn of aan de rode licht zijn, ga ik het jullie laten zien. En kijk, een deel van de leningen zal weer afbetaald zijn. Dus ik ga jullie ook mogelijk laten zien. Dus de bandjes zijn aangepast. De camo, de skin is aangepast. Dus, mensen, ja, ik heb er een beetje of dat ik niet opgenomen heb, heb ik een beetje aangepast. Dus, en het begint al mooi op te lijken. Dus hoe dat ik hem wil. Dude, waarom rijden jullie dus zelf door het rood? Als ik het doe, krijg ik een boete. Huh? Het is een kut weer. In het echt is het ook een kut weer, dus keep left and then turn left. Ik heb er vandaag door moeten rijden, dus met een brommer. Turn Och, left. Ik was kletsnat, jongen. Dat was niet normaal. Maar zoals ik zeg, vergeet zeker sowieso niet te abonneren. Deel het met jullie vrienden. Geef een keer een leuke comment. En ja, we zijn goed op weg. Dus alleen het helpt me nog binnenstromen. Maar ik moet eerst mijn lening afbetalen. En ik ga hier even iets doen wat ik eigenlijk niet mag doen. Ik dacht net dat ik moest afslaan, dus ik heb het niet op mijn GPS gelet. En wij rijden nu vanuit Hamburg naar Dresden. Dus dat was ongeveer een 9, bijna 10 uur rijden. Dus. We rijden op een baan rond 70. Dus ja, we rijden rechtdoor. Kom maar, kijk eens. Hier gaan we voor meneer Squakaka. Je ziet dat een eenrichtingsbaan wordt, waardoor je
gaan even op cruise control. Ja, wat ik eerst grap ga doen, mensen, is kijken voor. Sorry mensen, maar ik hou zoveel van Scania en Volvo. En dat zijn de twee vrachtwagens dat ik eigenlijk wel een bom vind. Ik krijg nu zelf ook mijn Scania in het spel. Dus, moest ik geen epilepsie aan mensen? Ik was direct vrachtwagenchauffeur of ik zat in het leger. Spijt genoeg heb ik dat wel. Ik weet niet of ik met epilepsie zelf mijn vrachtwagen mag rijden. Tank moeten we nog niet doen. Dus er gaat al zeker meer of dus liter in mijn ding. 1000 euro in mijn tank, dus ik kan er ook redelijk wat kilometers mee doen. Yo, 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 waar, wat was hij van plan in mijn uitweer? De chance dat ik op tijd kan stoppen. Er zijn zo winkels bergop, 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 bergop. Maar we gaan er uiteindelijk wel raken.
Yo, waar hebben jullie leren rijden? Ja, ik reed even op mijn neus door daar achter die vrachtwagen te blijven. Eerst mijn schakelaar op mijn controller zetten, want ik mis dat wel. Go straight on. Ik eerst ga doen is drinken van jullie mensen, want ik zit hier zonder drinken. Tot ziens. Voilà. En we zijn terug, mensen.
Ik hoop dat jullie het verschil horen met het geluid van de vrachtwagen. Dus van Hans in begin. En nu. Voel ik het zo weer zo. Zo grappig is dat op de mensen. Dus oh, wat je doet, hè? Het is er in de dag van het ongelukken. Ongeveer nog 4 uur en 19 minuten rijden. Maar we zijn goed op weg, dus we rijden constant snelheid van 80. Oké, ja, we gaan af en toe een beetje afremmen, maar uiteindelijk halen we het mooi, heel mooi. Dus we moeten daar om 7:45 toe komen, zullen we op tijd zijn. En zonnetje schijnt. Woehoe. Bij de volgende tankstation gaan we welke tanken.
gewoon perfect rijden. Gewoon constant, vlot. Oh, ik hou daarvan. Zoals we op de bakkaat zien, rijden we richting de Dresden. Waar dat de auto's 100 mag, rijden wij te handen. Weet je, wat ik ook in de vorige video's heb gezegd, van wat dat ik mis, is like, seizoensveranderingen. Wanneer hebben we wel regen, storm en dit. Maar seizoensveranderingen in Eurotrucks, dat mis ik wel. Aha, tankstation. Oké, toppie. Never mind. I'll find a new route. Go straight on. Told you. Dat er meer of die steurwormen en is erin hing. Ik heb jullie gezegd. Okay, let's
find a new route. Go straight on, finding a new route. Keep right, and then exit right. Exit right. We zijn de tijd goed aan het inhalen, mensen. Kijk maar anders als nog. Het was kwart na 20:13 dat we daar moesten zijn. Maar we hebben er al meer of 10 minuten afgereden. Dus dat is goed, mensen. Even afremmen. Dus ongeveer nog een uurtje rijden ongeveer. Punt spel. Kijk eens. Ja. Goh, kut, hier zijn we te verschieten. Keep right, and then exit right. Exit right.
keep right and then turn right. Turn right. En het is een stad dat we nog niet ontdekt hebben, trouwens, mensen. Keep right and then turn right. Turn right. Keep left and then turn left. Turn left. Go straight on. Turn left. It's all over now. En dit was dus rit 1. Wat ik eerst ga doen is... Goed, staan we achteruit. Ja, met die knoppen staan weer, dus weet niet hoe. Kut. Okay. En dat eerst te voet zetten.
voilà. En we zijn ondertussen level 11, mensen. Dus we gaan kijken of dat we nog één kunnen doen. Dus we gaan kijken naar externe ladingsmarkten. We gaan een ritje doen. Oké, we versen. Hamburg. Wenen, Oostenrijk. Tsjechië. Ik wil een ritje doen dat ik niet gedaan heb. Straight on. Gaat toch geen 2 kilometer en 6 minuten rijden. Get ready to turn right. Get ready to turn left. Turn left. You have arrived at your destination. Your route guidance is now finished.
to Rome. Oh, het is maar een ritje van 8 uur. Dus turn right. Keep right and then turn right. Turn right. Ik denk dat deze ritje lang genoeg is voor vandaag. Maar we gaan sowieso deze rit afrijden, uitrijden, afrijden worden. Wat voor woorden schat, ik weet niet, ook weet niet. En we gaan ja, nu gewoon op ons gemakje ons rit uitrijden. Dan ja, ga ik nog een beetje rusten. Dus, en voor jullie plaats ik graag video's op YouTube. Normaal is het... Oh, we zijn woensdag vandaag, dus vanavond ga ik live. We gaan vanavond een keer Call of Duty doen. Dus kom gerust allemaal kijken op de keep left and then turn left. Op Twitch. Dus ik denk dat we vanavond weer ranked gaan doen. Turn left. Dus als het weer zo'n goede sessie is, like vorige week vrijdag, dan mag het altijd. Keep left. We zijn nu onderweg richting Polen. Dus het geld gaat gewoon binnenkomen. Ja, half twee keer wel haald af van door de lening. Dus halen we ons 25.000 euro? Dat is de vraag.
Er zijn sterretjes aan de hemel. Binnenkort gaan we kijken voor een andere trailer ook. Dat zal waarschijnlijk zijn in de volgende aflevering. Maar de vraag is nu, in deze aflevering gaan we ons 25.000 euro halen. Wij moeten toekomen om 5:10. Oh, dat halen we easy. Dat wordt dan nachtritje, hè? Ik heb beter de verkeersovertredingen aansteken, want het voelt niet realistisch, mensen.
go straight on. Right. Binnenkort komt er nog map-uitbreidingen aan ook, dus dat is voor heel binnenkort. Dus ik moet gewoon nog een keer goed bekijken de welke dat ik eerst wil. Maar ik zou graag ritjes doen, willen doen naar Zweden en Spanje en zo. Dus, omdat, ja, mijn papa woont in Spanje. Ja, woont nog in Spanje, maar hij is nu in België om zijn medische redenen. Maar ook dat ik zelf, ook rustig de ritjes wil doen naar Spanje in het spel, hè. Dus ik vind dat wel plezant. Keep left and then turn left. Turn left. Go straight on. Turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn.
turn left. Roundabout, take the first exit. Exit now. Mais c'est...
Ja, badabano. Kom maar, Chris. Jij doet. Ready to turn left. En die zijn daar voor mijn neus gaan. Turn left. Zijn die afritten zo smal? Keep left and then continue straight on. Go straight on. Nog 15 kilometer, mensen, en we zijn op onze eindbestemming. Wat ik er ga van maken is lot, want ik ben in Polen, maar ik weet niet hoe ik het moet uitspreken, dus ik ga daar gewoon lot van maken. Dus als er mensen zijn van Polen, laat mij weten hoe dat uitspreekt. Ready to turn right. Turn right. Get ready. We moeten onze levering gaan brengen bij Amazon. Turn left.
then turn left. Turn left. Finally, we are here. Kut. Nou, we staan geparkeerd, mensen. Dus mensen, dat was de aflevering voor vandaag. We gaan deze
Ik heb er nog een klaarstaan. Dus mensen, we zien elkaar later op de avond. Vanavond ben ik live op Twitch. Kom gerust allemaal kijken. Vergeet zeker vast niet te abonneren op deze kanaal. En voor meer video's geef ik een dikke like omhoog. En we zien elkaar later.